Zet er meer in. Heel zachtjes dicht dan. Zet hem op vriezer. Goeie, welkom. Of ben ik welkom? Ja. Oh, mooi. Nou, leuk dat je wezen maar. Zaken bestolen een watskipje? Wat hast je al weer gekocht? Hé hey, jongens, en wat nou had de accu erop? Want dan mag wel je trouwen, hè? Ja. Goedemorgen. En naar je vlog. Joet is dit Famke een jel hier. Ja, alweer een jel hier. Dat gaat snel, jongens, hè? Ja. Nog een keer zo lang en dan is ze in. Dan is ze hier jou, hé. Ja. Ja. Hey, zaken, het wie juist een memmedij, hè? Ik zet dit even. Het wie juist een memmedij, hè? En ik hier toch wat leuks krijgen, jongens. Ik zet je mee chillen, hè? Zaken, die kwamen juist de mannen, kwamen boven bij mij op bed. Ik lag nog te sliepen. En toen kreeg ik een ontbijt op bed met eetbijkers en eikens en een appelflap en citrons. En dan kreeg ik een mooie placemat. Maar dat je met op eten. Ja, daar kan dan de pannen op en mooi op eten. En zaken hier nog meer knutselwerkjes maken. En dan volgens mij hier als thema eten. Pizza. Pizzeria. Pizzeria, mamma mia. Nou, die is wel een beetje een hitte. Er zitten piepers op. Zitten piepers op een pizza? Oeh, die is verheid. Er zitten piepers op een pizza. Daar hou ik net van, maar hij wel, hè. En nog een pannen met sop. Wat is dit? Soep. Ja. En wat gaan we hier op de planning, jongens? Want we gaan van al je leuke dingen opschrijven, maar wat zullen we aan eerst dan? Oké, we gaan straks eerst ijsklontjes uit. Ijsklontjes gaan we meidje. En zaken die... Wat is het? Er zit al hier vormpjes in. Ik Dat is zeg een simmerthema. Dit is een simmerthema. Een beetje Ibiza-thema. Ja. En, ja, dan gaat je het vallezen. Ons zaken en Ildo. Uit Tomke en de bijen. Dus dat gaat maar we gaan eerst dus de ijsklontjes meidje. En vanmiddag komen Roelof Jan en Teertje nog. Dus waar weten wat we dan nog wel hier doen. Oeh, wie mag ik nog wat hellen? Want wat wie op? Tape. Tape, wie op? En van de beesten? Ja. Heer, wie op? En de geitenpiks. Nee, kijk, Knienebix. Oh ja. Dus wie maakt echt nog even naar Wolters. Ik denk dat we maar even op het golfkarken maken om heer en geitenpiks. Maar wie beginnen wij? De ijsklontjes! Volgens mij ben je gewoon ijsklontjes aan het maken. Toch inderdaad? Ja. Zullen we even een chef? Nou, zaken, dan maak je overal een beetje wetter in. Dat wordt wel lastig, hè? Wil je dat proberen? Maar die heel zacht. Heel zacht, jongens. Zullen we dat doen? Mouwen omheen. Maar zij dan maar hoog. Dat is de 12 handjes, denk ik. Kijk. Nog op knippels. Is er dan misschien beter bij? Zo. Ja? Oh, die kan bij. Dus de achterkant. En stel er al mooi in. Ja, toch? Ja. En dan, als het goed is, bij zijn mond wel hut, dan kun je ze dan niet in drinken. Hè? Ja. Dus ik lekker van te simmer, joh. Nou, dat is jam. Klaar mee, een beetje eruit, want anders stroomt door. Zal ik goed, Jana? Ja. Oké, doen we dat. Zal ik er maar tellen zaken? Ja. Ja, kom maar. Kom. Ik ga het bovenste vakje heb ik nog wat plakzaken. Dat was toen de vriezer maar even niet van. Doen we daar in en dan maakt er een nachtje met het vriezen. Dan hebben we mooi ijsklontjes. De bovenste. Zetten we meer in. Heel zachtjes dicht dan. Zet hem op vriezer. Nou ja, en dan hopen we het mooie ijsklontjes binnen. En wat voor zaken gaan? Ballen of een broodje of yoghurt. En wat met erop? Ja, is toestemming. Wat gaat toestemming? Eerst nog wat drinken. Beetje drinken. Nee, wat voor eten was toen? Dat bedoel ik nou maar. Ballen. Ja. Wat eet je bijkers op? Nee, die. Of Mijn die. mijn hagelslag? En daarna je mijn vee. Zo. Zo. Lekker. Beetje uitsmaak. Lekker eten zaken. Het ziet er heerlijk uit, hè? Ja. En Ildo krijgt er lekker fruithapje. Dat vies toch wel lekker, hè? Is het lekker? Ja, man. Maar dit is lekker. Lekker, jongen?
Mooi pop. En ik had een heel mooi placement. Ho, ho, ho. En Jara had eierbuikers en muesli. Lekker. Nou Jara, ik ga hunning. Doe als hunning. Wat zei het van? Lekker. Lekker? Ja. Ik zeg een hapje proeven. Even een hapje proeven. Lekker zweert. Heel zweert. Ja. Wat een gek smaak. Doe moest een beetje een gek smaak, hè? Ja. Maar doe vindt het wel lekker dus. Lekker. Goedkeurd. We gaan eten weer op en ik wil dat ze een winkeltje maken. Dus ik zal zien dat ik aan wat boodskappen heb ik, hè? Oh, de zaken is al druk. Goeie, welkom. Of ben ik welkom? Ja. Oh, mooi. Nou, leuk dat je wezen mij. Zaken best wel een boodskapje? Ja. Wat hast je al hier gekocht? Oeh, ik nog botergoed en fruit. Oh, mooi. Ik zal eens even zien wat ik keepje zal. Oeh, lekker fruit. Boekjes. Ik ga ook zo'n mandje, Bini. Een mandje. Nou, dat zou wel handig wezen. Zaak het mooi mandje van mij opzocht. Dus ik kijk daar spul in. Want, nou, ik ga wel zien in een banaan en druifjes. En een ei. En een mooie surprise. Wat wil je gaan kopen? Wat? Ja. Een mandje. Oké, even knikken hoor. Even scannen. €12,99. Dus dat is €13. Alles wat hier is €5. De €5,32. Dat tel ik uit €5. Voor het 3 weken haalt de spul. Zo volle. Dit is die. Ja. 22 €72 voor wat fruit en een cakeje. Nou, ik vind dat dit de laatste keer is dat ik bij deze winkelboodschapje heen. Wat verdorie. En pinnen. Yes. Nou, dankjewel mevrouw. Yes. Ontje. Ontje. Het is net zo mooi waar, dus de vrouwen en de jongens kennen en boeten. Maar ze hebben wat oorzaak voor. Een toneelstuk dat ik 16 jaar lang oorzet gaan uit Fries en regisseerd haar. Toen was ik 16 trouwens jongens, dus ja, dat is al een heel schufflin, 16 jaar lang. En dat is het stuk Oliver Twist. Dat is ze. En we hebben nog een oornutzacht, Mathilde, maar ja, dat maar we een orenkamer ervan. Maar vind je het wat leuk? Ja. Ja? Nou ja, een van de stukken dus, nou ja, ik, de regie die in haar. Van me weet een van de eerste grote stukken echt. En de jongens, wat ben je aan het doen jongens? Wat ben je aan het zien? Televisie. Ach, gamerij natuurlijk. Ah, leuk. Het is net echt mooi waar, dus nou ja, vooruit. Mensen zeggen van deze keer maar lekker even chillen. En dan hoor ik helemaal weer boeken. Als het droeg is, ga ik nog even op een golfkar. Maar... En dat blikje denk je wel, maar de flessen. Ja, die shovel. Ja. Ja, dat is je dan. Nou ja, dus we doen een beetje Sunday. En nou, morgen is een webboardje, dus eventueel kunnen we dan ook nog wat leuks boeten doen. Maar nou lekker even chillen. Het is wel grappig. Want deze, dat is steeds haar Beppe. Boervrouw Ted van mij en die Beppe, hè? Ja, die doet er om mij. En dit is een omke van mij. En dit is een neefke van mij. Dus ik krijg een familiestuk. Nou, ik zei al, we komen uit een theaterfamilie, dus nou ja, dat is al een familie, hè? Ja. Ja. En Gerard is daar, een jonkje van Jochen hier. Ja, die is nooit al volle ouder, hè. Die is ongeveer like oud als toen ook best. Die wie dan Jochen. Du bist nou 8. Dus het krijgt tussen je winkel leeftijd. Ah, leuk. Nou, het is weer wat mooier waar, dus we gaan nog even naar boeten, jongens. Ik heb misschien aan om even verder te zien. Ja, we zitten de jongens op. En even op het golfkark en hij woont omheen en om niks. Hildo en ik ben er klaar voor. Ze hebben de orenjeugd even opstruinen. Ah, jongens. Hallo. Waar wil mij om heer en Bix? Ik, net. Je hem net? Ik net. Oké. Je hem ook? Ja. Op een golfkar gaan we. Koka. Oh, dat wil me wel. Wat? Wel even squannen zakken, Thomas. Ja. Dit kost je weer zakken, hè? Het ben ik zulke hampels, die jongens, hè? Ja. Rennen ze hier wat op zakken dan. Wie pakken vast
elkaar. Dit Wie is komt zo er nog? grappig. Leuk, hè? Ik heb mijn wagen volgeladen, vol met kleine kinderen. Wek nog iets. Ah, nou ja, en een peergrote bandje. Nee, jij gaat niet. Hé hey, jongens, en wat nou had de accu erop had? Dan mag wel je trouwen, hè? Ja. Nou, daar gaan we, jongens. Ik ben blij dat het toch nog heel mooi waar is, je mek? Ja. Ja. Maar de accu is nog net op. Nee, nog net. Gelukkig net. En dan kunnen we hier aan terug een Ja. naaipaardje. Paak zak het naaipaardje van Ja. Fashion. Is dat hier? Of nog verder? Nog Ja. vier. Ja. Ja, dit is het naaipaard. En ik is gewoon samen uit beestjes. Oh, boom. Dit is handig, toch? Ja. Maar de volgende stootje in binnen. Oh, Dan nog een keer, hè? wat dadelijk weer waarom, hè? Hallo! Nou jongens, de beestjes hebben wij heer en biks. We hebben alles weer aangevuld. En de jeugd die het zo nog even boeten watchen. We hebben van de morgen al die leuke dingen in. En Ja. gelukkig weer het niet mooi waar kunnen we nou nog even lekker boeten. Dus ik zou zeggen, volgens dit een leuke vlog. Abonneren! Dat zijn de Even je het Dus vergeet net dat chillen te downloaden voor op die tablet als telefoon. En jou eens even een blauwtong omheen. Hey, ontnaaien die, ontnaaien chitsvlog! Doei!